Jelle Douwe de Vries. Oeh. Die komt net goed del. Oh, die had Pine, hè? Ja. Die had Pine, die gaat waarschijnlijk terug in ankel. En dat leidt er net lekker bij hierbij. Nee, dat is Vertikken. Dat gaat mis bij de landing. Ja, dan moet de wedstrijd even stil aan worden. Je maar eerst EHBO bij. Ja, dit is Ja, het altijd... is natuurlijk een sport die net helemaal zonder risico's is. Maar dit gaat mis bij de landing. Ja, het enkelklapdoevel. Dat is even goed zien wat er gebeurt. Ja, het ziet er onschuldig uit. Ja. Maar hij griep meteen als je een enkel ja, dan. Wij zijn natuurlijk geen medici, maar de kans dat enkelbandensport binnen, dat ligt het. Ja, oh god, moest je zien hoe schreef. Ja, daar hebben we net kleurig van. Wilst collega Gerrit de Boer achter op een schans even in Oerlisken. Maar de voorzitter hier van Weesem, dan haak het oer Anna Marten. En die zullen dan toch even bezien wat voor consequenties het had. Wat hier al gebad in Weesem bij het uitrennen van het schema. Gerrit de Boer. Ja, Niels er nog altijd onderbreking trokken hier, want er wordt een skoftje. En het is wat dat betreft zo dat er wel heel vervelend doet. Is hierbij mijn steenkomen even Anne Marten van der Meijs. Zij is de voorzitter van de vierleervereniging hier in Weesem. Ben ik de organisator van het FK. Ja, dit is een hele vervelende affaire even. Ja, dit is een hele grote domper op het evenement natuurlijk. En verschrikkelijk sneu voor de lepperik, hè, voor Jelle Douwe. Echt verschrikkelijk. Ik weet nog erbij toen het 50-jarige jubileum weer van het FK. Toen weer hier Meeske Meijer Brancard en die staan voor het leer voor de eerste hulp. Wie hier net op rekken, hè? Nee, wij gingen hier net op rekenen. Nee, dit is nog nooit vakkom. We hebben nooit hier mijn ambulance hoegen te vieren. Nee. Wel ongelukjes vanzelfs, maar dat is ik alweer een paar jaar lien. Vooral, maar deze oude ranen hier we wel gauw eens wat. Hè? Maar we hebben nou een hele zachte ranen van tempoer. Ze vallen erop, ze komen de gniezend weer aan. Maar je weet dat het gebeuren kan. Hè? Het jet bij het vierleppen, het bad echt wel vaker. Ja. Er is wel eerst de hulp vanzelf, daar hou je hem rekken maar normaal met dit soort gevallen is net echt. Met dit soort gevallen moet je altijd een ambulance bellen vanzelf. De EHBO die doet alleen nog de eerste hulp. En die nemen dan ook het besluit. En die hebben besloten om hem lessen te laten. Ze willen hem net van het plak halen opkleden. Dat zo werkt het. Ja, wat is de laatste informatie die je hebt? Over hem? Over hem weet ik net, heb ik net. Nee. Is dit nou een puntje om straks in de evaluatie van het kampioenschap mij te nemen? Van dat je hier misschien toch een team hebt met een Brancard? Of, Ja, het is vanzelfs een punt voor de evaluatie. Ik denk net dat een Brancard de oplossing weer, want ze willen hem gewoon echt net van het plak halen. Maar misschien kunnen we wel lezen met de ambulancediensten dat die een ambulance in de buurt hebben of paraat hebben. Of ik weet net wat er mogelijk is. Dat zou vanzelfs kunnen. Voor de meesten die het er net mee op een hichten binnen, het is net zo dat er toch een kampioenschap in gevaar komt. Als het aan zijn kleer is, dan kennen we gewoon terug. Ja, wij hebben aan zijn weer terug, ja. Want mijn rijnpauzes bijvoorbeeld is het dat je 3 keer zoveel rijnpauzes had, dan stop je. Maar dit wordt ook een skofje, maar dat had geen invloed op een wedstrijd verder. Nou, voor zover ik weet net, maar dat soort besluiten neemt de technische commissie. En net wij als organisator, die besluiten over stilleggen van de wedstrijd en werd er ook in. Maar het is helder, het belang van de leerper in dit geval stiert boven alles. Ja, en dan ga je gewoon even rustig zitten. En dat Eltje niet hier eigenlijk. En wat dat betreft, ik complimenten voor het publiek hier. Eltje niet bloedrestig. En Eltje zorgt ook wel in dat het belang van die leppen nou even eerst is. Dan wacht je het even nou. Bedankt dat je even komen wonen. Ja, graag gedaan. Wielst Jelle Douwe de Vries terug de medici, terug de hulpverleners. Intussen op de brancard leidt. En het er dus op lijkt dat hij eindelijk richting ambulance vervierd worden kan. Ja, en ik vind een keurige taallichting van de voorzitter. Ja, dat mag ik zijn weer aan Anne Marten. Anne Marten, sorry. Groot compliment. Ik bedoel, dat is natuurlijk je hebt altijd onvoorziene omstandigheden. En blessures houdt rekening mee. EHBO is maar machtig aanwezig. Ja, dan binnen die omstandigheden dus net helemaal voorkast. En wist ik ben verleden geweest. Dus de volgende keer was hij van hey, is dit een ambulance om de hoek of zo. Ik neem maar wat. Maar je weer dat net zo. En ja, het belang van de leerper is dit altijd voorop. En het is al triest genoeg
Maar goed, sinds je kind, we hopen straks dat de Fleur de gauw erin zit met 4 sprongen. En dat we er dus nog een fantastisch FK-formatje kennen. Want dat hebben we natuurlijk volledig vergeten. Ja, weet je wordt ook nog eens zin in. Als je een hele grote wedstrijden in de rest van het seizoen, dan kan die ambulance hier in één keer samen rijden. Ja. Maar het staat nou hutje, mutje, opvult hier en mij volk. Ja, drokker wordt het je net. Nee, bliksemkaart. En dat helpt dan Joert net echt natuurlijk in de snelheid. Nee, er wordt nou ook online dat hier misschien al wat jij kent van hoe komen we eruit. Ja, daar hier wordt tijd voor best om de beste route voor u te stippelen, beste meisje. Maar goed, dat... De Leiden-Baten wordt wetter. Ja. Nou, dat is net ideaal vanzelfs. Dan moeten ze nog wat hekjes in met touwen. En anders moet ze een heel lijn om erin. En dat is echt net ideaal. Nee. Maar goed, ik denk dat ja, terecht applaus. Hij wuift naar het publiek. Hij docht de toemen omheen. Jelle Douwe de Vries. De grote verrassing van Vliene hier doet hij samen in een finalist waard. Wordt nou per brancard aanvierd. Gauw naar het ziekenhuis. En gauw Holtenmurre. We jaren lekker wel hoe het beteerd is. Goed. En we hebben natuurlijk even stil aan. En dat is misschien een steker. Nou, als er daar één keer is, dan is de rest ook samenkleer. Ja, het zonbed maar even een meter omharken, omskept worden. Want er gaan natuurlijk een heel bos mensen zitten. Daar is een hutstuk ontstaan. Nou, je wil zelfs geen meer blessures hebben. Dus het zullen we het even losmaken. Wielst de leppers in alle categorieën haar weer targeten kennen op het vervolg van de wedstrijd. Want in de derde ronde moeten we in al die drie categorieën nog één sprong noteren.